Vinden jullie intro's ook niet echt overrated? Mensen, we gaan kijken naar de 4 scariest moments in Ghost Adventures history. Ik weet niet of jullie het ooit hebben gezien. Ik wel, namelijk op televisie. En nou gaan we dit lekker even gluren met z'n allen. En beoordelen of dit nou daadwerkelijk wel eng is of niet. De video's van Dark Matter. SO. En dit zijn dus die mannen. Volgens mij zijn hun letterlijk... Volgens mij is hij geluidsman. Hij cameraman. En hij is de presentator. Maar ze doen het eigenlijk al met z'n drieën. Ghost Adventures has been the most successful paranormal show of its kind, ranking up to 190 episodes. Nummer 4. Built in 1884, the forest surrounding the old Alton Bridge, better known as Goatman's Bridge, is believed to be inhabited by a demonic beast. Lijkt een beetje op die According brug to legend, van Oscar Californië, Washburn, a black goat farmer who was referred to as the Goat Man, since that night, visitors have witnessed his spirit roaming the bridge, now a hybrid between goat and man, whilst others have been strangled by an unseen noose. Surprisingly, for much of the investigation, they caught little from... Mensen, als jullie even veel abonneren, en we komen op de 145 aan het eind van de maand, ga ik en Bram naar een verlaten locatie, en ik hoop niet dat die locatie in een bos is. Want ik haat bossen en vooral in de nacht. Yet after leaving a protection circle, and with tensions rising, Aaron was suddenly thrown by an unseen force off camera. Aaron, dat is Aaron, hè? Dat is de cameraman, dat is die kale guy. Nee, Aaron was die presentator. Wat gebeurt er? Oh nee, hij is ook kaal. Ik had goed. Hij heeft pijn. Wat gebeurde er? Mensen, het staat niet op camera. Kan gefaked zijn, hè, voor de views. Hij lijkt wel echt in pain. You landed here, but it happened 20 feet. Did you feel something like throw you back? I got hit, and next thing you know, but you look it. Hij is gewoon gemieterd. Your IR light is right here. You understand that? Okay, then this is where I was. Your camera's a good 20 feet back there. That's where you landed, bro. This is where you were. Honestly, it felt like this black mass just hit me, and I was just like, whoa! And then next thing you know, I'm all the way back there. Maar dit is wel interessant. Het zal je maar gebeuren dat je gewoon in een bosje staat te kijken en dat er opeens, je voelt gewoon in de... en vliegt gewoon naar Timbuktu toe, joh. Het zal je maar gebeuren. Weet je, dit kan makkelijk gefaked zijn, maar het is wel fucking eng als het gebeurt. Stel je voor dit gebeurt dat is jullie schuld, hè, door allemaal te abonneren. Dus doe het. I swear to God, I just saw in my brain or there. It wasn't. That's why I saw behind. It was like a really. Zit hij nou te doen, joh, die lul? Hij heeft last van zijn keel. Oh ja, Zack was de presentator. Dit is Aaron. Wel handig om te weten, want we hebben het constant met dezelfde mensen te maken. Hij is aan het janken. Huh? Wat gebeurt er? Zo, beef! Zit nou zichzelf te wurgen? Oh, is dit niet nep? Is dit zo vaag? Ongelooflijk. Dus eerst wordt Aaron, de camera guy, die wordt gemieterd. En Zack, de presentator, die wordt gewoon volgewurgd. Stel je voor, het is echt zo. Heel vaag. Nummer 3, hè? Dit is top 3. We zijn er heel snel nu. Or at least evil in nature. Shadow people are a common but eerie sight at haunted we zijn nu binnen. As such, the crew Daar loopt filmed iets, hè? them on Dat zien we multiple allemaal. occasions. Mensen, hier ook. In one of the most infamous encounters,
The team Maar traveled je to zag an hem lopen. abandoned New Jersey psychiatric hospital, which, since its 1872 opening, had seen the death of over 10,000 patients. Dat is echt niet best. Zo'n psychiatrisch centrum, 10.000 doden daar. Of patiënten, dode patiënten. Dat was echt niet best. Dus hetgene wat, stel je voor er is een geest en hij heeft nog echt zijn identiteit, zeg maar. Dan is hij ook niet goed in zijn hoofd. Many of whom were tortured. There, they entered a miles-long tunnel network in the bowels of the hospital. Soon after, Zach felt an icy cold pressure on his arm, and, obviously alarmed, immediately checked the night vision. As seen, the footage shows the silhouette of a clear human hand emerge out of Zach's shadow and grab his arm. Mensen, ik weet niet of jullie dat zagen. Ik zal jullie even... Oeps, ik heb ook op pauze gezet. Niks gemist, mensen. Ik zal jullie even helpen, want hier staat Zack, hè? Kut, dat is achter mijn facecam. Misschien dat jullie het nog net kunnen zien, maar hier loopt Zack. Hier, zie je dat? Zie je dat gekke zwarte ding wat daar vloog? Even kijken. Hierboven. Hier, kijk, vlonk. Daar grijpt iets hem. Hier. Ziek hoor. Heel ziek. Maar dit is dus wel redelijk creepy. Ik zal even kijken, wacht. Gewoon puur voor jullie, lieve mensen. Ga ik mijn camera proberen aan de kant zetten. Nu zit ik hier. Hallo, ik zit nu midden in beeld. Kijk eens, hier oh. Hier. Je ziet, hij grijpt hem. Het is hier zwart. Even vloek. Nou, echt niet normaal. Ik zal mezelf even terugzetten. Echt fantastisch, mensen. En zo doen we dat. Recorded a shadow form was when they visited Fort Erie, Ontario. The fort had first been the site of a number of bloody battles between British and American forces during the Revolutionary War, and was then later used as a major slave terminus. Interestingly, while Zach and Aaron stayed back to watch the surveillance cameras, new recruit, Daryl, saw and filmed this glimpse of a shadow figure. Eerily, its arms appear to be far larger than a standard person, and it even seems to have claws. Als het is wat ik dacht dat het was. Anything you just want to say? Hier, kijk hier. Zie je dat? Zag je hem? Ongelooflijk, maar dat is echt eng hè. Als dat niemand is. Dit is gewoon echt een flinke arm. Hier, arm, elleboog, weg. Arm, oh, je ziet de hand, elleboog. Loesoe. Hier, kijk, dit is gewoon een hand, je ziet die vingers. Wow. Nummer 2. Dit is de op één na engste gebeurtenis bij Ghost Adventures, mensen. Ghost Adventures. Nogmaals, shout-out naar Black Matter van de video. Hier. Abonneer ook op hem, als jullie hem nog niet kennen. Hier, kijk, zie je. Woe. Phenomena the most sought after is an apparition. In the crew's first ever show, they traveled to Washoe Club in Virginia City, Nevada. Over a century earlier, its basement had been a crypt for dead bodies from disease and mining accidents. As expected, such an amount of death led to intense paranormal activity. And by 2004, the owners were struggling with the amount of spirits. They therefore contacted the crew, who, for their investigation, decided to split up. Interestingly, a few minutes later, as a now alone Nick left in the ballroom, a stationary camera showed that an apparition had followed him out. People living in such a fast-paced modern society think about the paranormal and the existence of ghosts? How would they react when one of the most controversial and strongest pieces of evidence supporting their existence is broadcasted to them on live television? I don't know what we're looking at right now, but if you look at the monitor, what is that we're looking at? That is the most shocking piece of evidence that we captured. Now, to people watching this interview, yeah, right. Okay, then I'm going to tell everybody that's watching this right now that the apparition sequence, we can... Nou echt, het is heel vaag, mensen. Hier, ik volg hem hier ook. Dit is een persoon. We took the clip to a professional video analyst who specializes in video forensics. Hi, my name's Slim Richie. I'm a video analyst for 10 years now. Nou, ik vind het bizar. Ik zie het amper. Kijk, hij gaat hier weg, hè. Hij staat hier. Of hij is de geest, dat kan ook. Hij gaat naar rechts, dus hij wordt gevolgd. Wat?
And right there is the apparition as it's walking through, and you can see it's dimmed the light down a little bit. Hier, ik volg hem nu. As it's walking through the light. Nu ben ik hem kwijt. The apparition Oh, hier figure is here hij has weer. not been overlaid or pasted into the original Hier is hij weer. footage. If the image Hier is was hij altered in any weer. Een bewijs. Intriguingly, this isn't the only time they've caught an apparition. Oh, niet de enige keer, er komt er nog één. The crew investigated the Palmer House Hotel in Sauk Center, Minnesota. Ik denk dat ik deze heb gezien, deze allegedly aflevering. home to demonic activity. Ik herken dit hotel of At zo. one point, as the team recorded an EVP, viewers noticed a fully formed person stood in the doorway, with their clothes compared to that of a hospital patient. Bizarrely, it seems that no one saw this figure. Ze hebben ook altijd, zeg maar, al maakt het een geluid en het lijkt ergens op, dan zet ze al bij a spirit, weet je wel. En dan zit je eigenlijk gewoon te luisteren en als je daar niet naar kijkt, hoor je het ook echt nooit. Maar omdat ze daar die tekst bij zetten en dan ga je proberen te verstaan, dan denk je, oh ja, het zegt het. Het kan ook gewoon random gebrabbel zijn. Been noticed Ja, by als het 3 viewers. keer. Guys, I'm not feeling right. I'm not either. Oei. That's a f***ing Class A EVP. Make sure they go. Make sure they go. Play it again. Play it Make again. sure they Hier. go. I just got the chills. Oh. Ik ga even luisteren met z'n allen. Komt-ie. Yes. Oh, is dit? Oh! Ze hebben het nu niet eens over dat geluid. Hier staat gewoon iets. Hier. Mensen, dan ga ik jullie nog 1 keer laten zien. Let op. Guys, I'm not feeling right. Nu wordt hij in de normale snelheid. Hier. Oh, wacht even. That's a f***ing Class Hier. A Kijk dit. EVP. Dat dacht ik al, hè. Dat dacht ik al. Mensen, we gaan naar 1. Nummer 1. Het allerengste wat er ooit is opgenomen bij Ghost Strangers in 190 afleveringen. However, some of their most clear and most 190 chilling afleveringen, came mensen. when they investigated the Rosita House of Evil in California. Oh, geest, doe de deur open! Twisted Nee! all of its former and current inhabitants into emotional wrecks. So damaging had its effect been that they'd either become drug addicts, fell to the brink of insanity, or were driven to suicide. In particular, a paraplegic man known as John had killed himself on his bed. Because of such intense activity, many have suggested that the house isn't just haunted by a normal spirit, but by a demonic force. Dus, wat ze dus zeggen, dat is natuurlijk wel heel eng. Degene die daar woonde, die heeft zichzelf vakant gemaakt omdat hij het niet meer aankomt met die spirits. Nou, dan maak je wel echt wat mee, hoor. Je gaat jezelf toch niet zomaar vermoorden voor iets wat niet bestaat, lijkt me. Hij zal wel echt iets hebben gezien. Dat moet daar zo. Interestingly, in correlating this, the crew believe they saw the entity responsible, and whilst they didn't film it, they did record a conversation with the potential demon, one that appears to have faked being a helpful spirit. Okay. I just want everybody to calm down right now. Zo. We all need to take a deep breath. What is in there Dit is is met Tanglewood, intense. mensen. We haven't faced anything like this since we can remember. I guess you could say we were totally not expecting this level of dark energy from a malevolent entity. We take a little more time to clear our heads, then decide to go back inside, now armed with our spirit box. Spirit box! Als hij reageert, mensen. Oh. Identify yourself. Moet even Right deze after I aanklikken. ask, can you identify yourself? Ai, nou, zagen jullie dat? Something shoot through him, and at the same exact time, you can also see this bright ball of light manifest behind him in the. Mensen, volgens mij zag ik een schaduwfiguur. Kijk eens, wacht. Dan zal ik jullie eens even helpen hiermee. Hier in de deur moet je jullie kijken. Identify yourself. Hier. Is dit Right hierboven after I niks? ask, Gaat hij can nu you weg? identify Hier, yourself? zie je dat? Aaron feels something shoot through him, and at the same exact Dat time, dacht ik, you can hoor. also see this bright Misschien ball hebben ze of het er nog light over. manifest behind him, and a woman comes through, telling me that she's human. Ik ga op die deur opening letten. I'm human. Zijn human. Sweating, dude. I'm sweating. Sweat.
Hey. Hey, I'm not gonna hurt you. I'm not gonna hurt you. He's here. He's here! He's here! He's here. He's here! Hey, I'm not gonna hurt you. We're not gonna hurt you. He's here. He's here. He's here! Ja, dat was wel een duidelijke. Voice is the same. It's over and over. It's just talking directly to us. Dat zie je toch al vaker, dit soort dingetjes voorbij komen. In the moment, Aaron hears it is him, but after further review, we also make it out saying, wait a second, you decide what it's saying. Ja, zie je? Weet je, ik hoor ze allebei. Al luister je naar de ene, is het he's him. Of he's here. En die andere is wait a second. Hier, dat lijkt niet eens op elkaar, maar al lees je het en je luistert ernaar, dan hoor je het allebei. Dus het heeft... Ja, het is gewoon onzinnig. Ik vind dat onzinnig. We now make our way into the bedroom, where the previous owner died not too long ago, and I immediately begin capturing something on the thermal camera. Spannend. Static feelings, man. You feel it on the top of your On head. top of your head. Yep. Hey guys. Yeah. Meer. Wat ziet hij? Wat ziet hij? Wat ziet hij? Look at that spot on the bed. Dat is koud. How is that? That's a cold spot. That looks like something is sitting on the bed. Het is een koude geest, lieve mensen. Die is gewoon aan het chillen. Of this unexplained cold spot, the surface of the bed reads 7 degrees colder right here than on the rest of the bed. Is this a spirit sitting on the bed with its hand resting beside it? Oh my god. Hey, lift your hand. Hij is wel gloeiend eten, hè? Just for you touching it that long. Oh my god. It's ice cold right there. Just the 2 seconds you Laat die jongen even rusten, joh. the blanket with your heat to 78 degrees, John, are you sitting here? I now try to make contact with the spirit that is sitting on the bed, because John is the person who died on this bed a short time ago, and speculation still surrounds his cause of death. I start by directing questions towards him. Twee mensen zijn hier doodgaan. Did somebody kill you, John? Immediately following this question, I receive a Class A EVP, and it gives me a chilling response. Can you tell me, man, did you kill yourself? Did somebody kill you, John? No. Listen. No. What? Somebody kill you, John. Oké, maar hier kan je ook niks anders van maken. No is no, hè? Nee is nee. Nee is nee! Was dit het? Oh, mensen, er was een video. Wat was dit een enge video, zeg. Ongelooflijk. Het lijkt net alsof we in de spooky mand zitten. Mensen, abonneer als jullie ons in een verlaten gebouw willen zien. Misschien maken we er ook wel een paar van dit soort dingetjes mee. Als wij 200 abonnees aan het eind van de maand halen, wat natuurlijk onzinnig is. Als het gebeurt, gaan we ook ghost equipment halen, zodat we echt meer en meer kunnen ontdekken daar. In plaats van alleen maar bang zijn. Dus mensen, doe wat je te doen staat. Ga lekker een andere video kijken als jullie er zin in hebben. En fijne dag, mensen. Ciao, ciao.